dus niet hinderen dat ze niets van waarde heeft. Moeders rijkdom zijn haar kinderen, die ze al haar liefde geeft. Ik vroeg eens aan moeder, ik was nog heel klein: mamaatje, zeg, luister eens even, zou u ook niet dolgraag heel rijk willen zijn? Toen heeft ze als antwoord gegeven: